Dames en heren, jongens en meisjes, ja, het is zoiets. De tweede Sambafoon wordt vandaag uitgereikt. Ja, en daar zijn ze. De allereerste die het door hebben boven staan. Cameraman, neemt ze de camera met, ik over de refrain. Dat is al snel, ongelooflijk. Sandra en Ivy, waarom zijn jullie hier? Ja, we willen heel graag de koffer in ontvangst komen nemen. Ja. Hier staat hij dan. Twan, dan ga je het erop. Hoogheid is het codewoord. Eén ding. De beste winnaar van €1000 vastelovensgoed. Ja, we delen. Ja. Oh, wat gaaf. Ja. Ja. Hey, wat ga je doen met €1000 aan vastelovensgoed? Ja, we gaan een feestje bouwen. We gaan ons pak verder uitbreiden. We zitten vol met smink. Misschien geven we wel een rondje. Nou, 1 rondje. Oh, wat super gaaf. Er staan zoveel auto's, we zijn te laat. Goedemiddag. Net te laat. Ik was echt net een halve minuut te laat. Wie erg baalt hiervan? Heel erg. Ik ben echt kalm gek en maar ja, te laat is te laat. Net niet. Nee, net niet. Ja, als we bij de ballonzeilen was geweest, dan waren we de eerste, maar helaas fout gegokt. Oeh, dit doet pijn hè? Ja, helaas wel, ja. Ja. Ja, toch verkeerd gegokt. Kijk, dat is toch €1000. Ja. Ja, ik kan een week goed gebruiken. Ik werk hier nog geen 10 minuten vanaf. Ongelooflijk. Ja, dus ik ben gelijk aangereden. Dus ook heel stond. Ik ben omgedraaid en mijn collega zeggen draai maar om, want ik kreeg ook nog een attentie. Zonde. Beetje pien hè? Beach Pien, ja. Het is super gaaf. We gaan echt een toffe carnaval tegemoet. Ja. En we zetten vangrij op zijn kop. Met €1000 komt het wel goed hè? Ja, die kunnen we ook een stuk slaan samen. Oh, wat gaaf. Leuk man.